Goedemorgen. Wij hebben een afspraak voor een gesprek. Goedemorgen. Heel fijn dat u mij willen ontvangen. Zullen we naar binnen gaan? Goedemorgen, dames en heren. We zijn hier in het kader van Hoed en de Rand. Zoals u weet is mijn naam Benno Kroeze. En wat is uw naam? Ik ben Boy Jonkergouw, Benno. En uit welke hoedanigheid bent u hier? In de hoedanigheid als nieuwe artistiek directeur, wat klinkt dat chic hè, van het Limburg Festival. Ja, dat klinkt heel chic. En wat houdt dat in, meneer? Dat houdt in dat je zorgt dat er iets ontzettend leuks valt te beleven, met name in het buitengebied van Midden-Limburg. In ongeveer de tweede week van augustus, 6 tot en met 10 augustus dit jaar. En dat je daar een bijdrage aan mag leveren. Maar u hebt geen Limburgs accent. Nee, vreselijk hè. Ik ben eigenlijk een allochtoon hier, dus ik hoop niet dat ik word gestenigd. Waar woont u? Ik kom uit Tilburg. Maar u gaat vast voor het Limburg Festival verhuizen. Nou, ik moet wel zeggen, het is er bij ons thuis wel even over gegaan. Mijn vrouw die woont in Eindhoven. Maar ik moet wel zeggen dat ik heb hier wel een hart liggen, ja, dat klopt wel. Dus, maar ik rij nu gewoon heel veel op en neer. Mensen vragen me wel eens van wil je het dan niet via Zoom doen? En dan heb ik meestal zoiets van nee, want dan moet ik geen werk in Limburg aannemen als ik hier vanuit mijn kantoor in Tilburg ga werken. Want dus hoeveel uur doet u het nu? Ik ben aangenomen voor 2 dagen per week, maar maak er op het moment maar 4 van. Maar ik heb een 2-daagse werkweek. Want voor u was er nog een Kim Noor. Ja, voor mij ben ik eigenlijk de opvolger van Jan Klompen. En daartussendoor zijn er gesprekken geweest met Kim Noach, die zou het festival overnemen van Jan. Maar dat heb je wel eens dat je ja zegt tegen iets en dat je toch eigenlijk gaat navoelen en denkt van, toch niet. Dus toen was er in één keer, zat er even een gat tijdelijk en daar ben ik ingesprongen. Op verzoek, niet op eigen initiatief, zo van dan doe ik het maar. Ik werd gevraagd om dat te doen. Samen met een heel leuk team, Francis Breukers en Bas Broeder, die is ook van de popronde. En van Festival De Oversteek uit Nijmegen en hij doet de zakelijke leiding. En nu zit er een andere directeur voor me. Wie bent u? Mijn naam is Francis Breukers. En wat is uw functie bij het Limburg Festival? Bij het Limburg Festival vervul ik de rol van productieleider, directieproductie. En wat houdt dat in? Dat houdt in dat ik met een team van lokale productieleiders en met de overige leden van de directie en het kernteam zorg dat het staat. Dat alles wat er moet zijn, dat er is. En kunt u daar een voorbeeld van geven? Of? Nou ja, het gaat over praktische zaken over het algemeen. Het begint bij locatie zoeken natuurlijk, contacten leggen met de locatie-eigenaren, locaties bezoeken. Bezien samen met de artistiek leider en zakelijk leider of die locaties geschikt zijn. En vervolgens bezien welke benodigdheden waarvoor er gezorgd moet worden. Dus techniek, tribunes, tafels, noem het maar op. De praktische zaken, kleedruimte, dat wat er nodig is om een voorstelling te plaatsen. En hoeveel uren bent u in dienst? Ik ben 18 uur in dienst. En u had nog ruimte, anders had u dit niet gedaan natuurlijk. Ja, dat is niet helemaal zo, maar ik ben van waar geen plaats is, zit altijd nog wel een klein beetje ruimte en daar proppen we wel wat in. En zo gaat het altijd. Gaat het een dan niet ten koste van het ander? Zo doe ik het al mijn leven lang. Oh, en u voelt zich er wel bij, begrijp ik? Zeer wel. Maar Jan Klompen die deed het alleen en nu bent u met 3 directieleden. Ja, dat is echt onwaarschijnlijke prestatie die Jan Klompen heeft geleverd over de afgelopen 28 jaar. En ik denk dat hij daar stiekem, want het gaat heel vaak over wat we aan cultuur uitgeven. Maar ik denk dat hij alles alleen heeft gedaan, heeft hij de gemeenschap ook misschien wel over al die jaren wel €1 miljoen bespaard. Nou, die credits komen hem toe. Die komen hem zeker toe. Wat wel zo is, als je een festival, als je een nieuwe leiding krijgt, dan zit 1 man aan het roer die al die kennis heeft gestapeld. Dan merk je wel dat je in zo'n overgangsperiode wel kwetsbaar bent. Dus als je dan er eentje uitstapt, als ik bijvoorbeeld denk van over 6 jaar of Francis of Bas Broeder, de zakelijke directeur, van nou ik wil wat anders leuks gaan doen met mijn leven. Dan zit er nog stevig wat know-how in de directie en dat maakt dan een overgang wel. Dus voor de continuïteit is het wel goed. Want u zat 2 dagen per week op de bank en dacht van wat zal ik nou eens gaan doen? Ik zit weinig op de bank moet ik zeggen. Maar ik ben producent, regisseur, theatermaker zelf.
En ik ben 49 nu. En toevallig zat ik inderdaad wel net... Met life crisis? Nee, helemaal. Nou ja, een klein crisisje in die zin dat ik, ja, je merkt wel. Ik had op een gegeven moment het gevoel dat ik als ZZP'er, regisseur, wel een beetje als een soort zwerfhond van klus naar klus. En ik had altijd werk hoor, en ik had ook altijd leuk werk. Maar u wilde ook continuïteit? Ik zat toevallig net te denken van, ik wil eigenlijk wel, en omdat ik altijd projecten deed, of hele grote musicals, of een eenmalig groot festival, bijvoorbeeld in Tilburg, een groot havenfestival. Maar het waren altijd projecten. En ik had wel behoefte om wat langduriger aan iets te bouwen. En die vraag had ik net aan mevrouwtje Cosmos gesteld, van stuur eens iets op mijn pad. En toen kwam ik in contact met het bestuur van het Limburg Festival. Nou, geweldig dat dat zo matchte. Ja, zeker. Want u bent ook regisseur bij een stuk over Srebrenica, hè? Ja, ik heb voorstellingen gemaakt over Srebrenica. En dat was een hele bijzondere productie, omdat de hoofdrolspelers, daar waren 5 spelers, 3 professionele acteurs. Maar de 2 hoofdrolspelers die de rode draad vertelden, dat was een echte Dutchbatter en een echte overlevende van de genocide. En wat bijzonder was dat haar vader eigenlijk, dat is ook juridisch erkend, in die zin de dood in is gejaagd door Dutchbat en dat ze hem van de basis af hebben gezet. Hij was elektricien van Dutchbat. Oh, ja. En dat is zijn dood geworden. Kon zij dat wel zonder emotie spelen? Nee, gelukkig niet. Want daardoor was die voorstelling zo ontzettend mooi en intens. Beladen, maar ze kon hem wel, die emotie, dat is eigenlijk wel belangrijk, ze kon die emotie vormgeven. Dus de emotie die je zag was steeds echt, maar ze kon die emotie vormgeven. En trekt het nog steeds door het land, die voorstelling? Nee, die trekt nu niet meer. Misschien over 1 of 2 jaar gaat hij weer toeren. Hij heeft ook internationaal gestaan voor het Europees Parlement en in Bosnië heeft hij getoerd. Dus hij heeft een hele mooie tournee gehad, tussen de coronagolven door destijds. Maar ik ben nou wel bezig met als producent verbonden aan een Palestijnse productie die in september in première gaat. Dus we proberen echt vaak verhalen te vertellen van mensen die niet altijd aan het woord komen. Bijvoorbeeld als je naar het journaal kijkt, dan gaat het heel vaak over Palestijnen. Maar die mensen komen zelf niet zo snel aan het woord. En ik vind het dan interessant om eens te kijken van kunnen die mensen hun eigen verhaal laten vertellen, zonder dat het meteen over Hamas of over, weet je wel. Maar die mensen hebben ook nog daarbuiten ook nog gewoon, zijn ook gewoon echte mensen. En die levens kun je gewoon in beeld brengen. En dat is eigenlijk ook wel een mooi bruggetje naar het Limburg Festival. U hebt ook iets met een expositieschip gedaan, hè, in het verleden? Het was geen expositieschip. Ik heb 16 jaar lang bij mij in de tuin exposities georganiseerd. Dat klopt. Met een 10-tal kunstenaars en altijd ook gecombineerd met live muziek. Ja, maar ik had ook iets gelezen over een schip waar een tentoonstelling in was. Klopt. Daar heeft hij inderdaad gelijk in. Ik heb samengewerkt met de kunstenares uit Den Bosch, Monique Broekman. En ik deed voor haar de fondsenwerving, dus ik heb haar projectplan geschreven of herschreven. En ik heb fondsen aangevraagd bij diverse landelijke en gemeentelijke fondsen. En zij heeft het verhaal van het Zuid-Willemsvaart heeft zij beschreven. Ja. Helemaal vanuit Den Bosch. Zij woont aan het Zuid-Willemsvaart en zij heeft dus het verhaal van dat kanaal beschreven. Helemaal over Helmond, Veghel, Weert, Luik, etc. Ja. En de verhalen opgehaald van de omgeving bij mensen die er wonen, bij industrie, bij ondernemers. En daar heeft zij attributen verzameld, verhalen verzameld, filmpjes van gemaakt, schilderijen van gemaakt. En het allemaal verzameld in een schip. En het schip was feitelijk de installatie, dus de uiting van het totale project. Maar daar was u toch bij betrokken? Daar was ik absoluut bij betrokken, ja. Dat was wel grappig, want een bestuurder die zei tegen mij wat is jouw visie? En toen zei ik, rustig, visie. Volgens mij is het een van de weinige festivals in Nederland met een bezettingsgraad van geloof ik tegen de 98%. Dus ik ga eerst eens even heel goed kijken en luisteren. Ik kom niet als arrogante Tilburger. Als arrogante Tilburg en Limburgers even vertellen hoe het moet. Maar de reden waarom ik een ja tegen zeg is eigenlijk al iets heel moois aan het Limburg Festival. En dat is een soort engagement dat het verhalen wil vertellen die anders geen podium krijgen. En ik ga wel wat kleine dingetjes veranderen, maar dat zijn eigenlijk accentjes. Dat gaat eigenlijk over wat verdieping. Ik ga bijvoorbeeld het hele festival een thema meegeven. En dit jaar wordt dat het thema van de hoop. Na alle ellende die er in de wereld aan de hand is, dacht ik van kunnen we wel een beetje hoop gebruiken. En dat wil niet zeggen dat alle voorstellingen hyper de piep hoera zijn, maar in alle voorstellingen zit een element van hoop.
Dus ze hebben bijvoorbeeld Romein Konen, dat is dus gewoon een bekende acteur vroeger, Flikker Maastricht speelde die ook in. Die heeft een hersenbeschadiging gekregen door een ongeluk. En die heeft zijn leven weer opgepakt en die vertelt in monologen over dat niet aangeboren hersenletsel. En daar krijg je echt kippenvel van. Ook om de kracht van die man waarmee hij weer opstaat. Of we hebben bijvoorbeeld een verhaal over, en dan denk je van, dat wordt heel zwaar. Volgend jaar is het ook 30 jaar geleden dat de oorlog in Bosnië is afgelopen. Hebben we ook een verhaal over. Maar dat gaat dan over een jongen die met zijn partner eigenlijk samen met heel veel liefde door dat verwerkingsproces van die oorlog. En met hele mooie liedjes en met heel veel poëzie. En we kijken dan naar samen van, hoe kun je eigenlijk van iets wat een negatief verhaal lijkt of resoneert als een negatief verhaal, hoe kun je daar eigenlijk iets aan toevoegen waardoor je daar inspiratie uitput of kracht uitput. En dat is een beetje de rode lijn in de voorstellingen die we dit jaar gaan laten zien op het Limburg Festival. En hebt u ook wel eens, want u bent met z'n drieën, een discussiepunt, nou dat zie ik niet zo zitten, die voorstelling, wordt er ook wel eens iets afgeschoten? Ja, nou we zijn ook niet met z'n drieën, we zijn ook met een kernteam ook wat er omheen zit van vrijwilligers. En ook die hebben invloed, daar luister ik ook naar, want bijvoorbeeld het programma Natuurlijk Theater. En er komt dan weer een wat ander publiek op af, hoorde ik dan op het Locatietheater, het hoofdprogramma Locatietheater. Dus dan zeggen mensen van nou, die act die zou ik niet doen, want dat publiek dat kijkt er zo of zo naar, weet je. En dan luistert, nou dat is eigenlijk een beetje aansluitend op wat ik net zei, weet je. Kom niet als arrogante Tilburger deze kant op en eens even vertellen van jongens, dit moet naar links en dat moet naar rechts. Ja, u bent toch wel democratisch. Niet helemaal, want op een gegeven moment ik ben geen dwel, laat ik het zeggen. Ik ben wel democratisch, maar ik heb geen ruggengraat van een banaan om met een grote blonde leider te spreken. Maar ik durf uiteindelijk wel scherpe keuzes te maken natuurlijk. Ik ga niet afwachten van wat vinden jullie. Maar ik merk ook wel dat ik krijg ook leuke reacties uit. Hè. Als het bij het team al, dat is leuk, weet je wel, dan rijst bij mij het vermoeden. Dat het straks bij het publiek ook, dat ze denken van, maar dat is interessant. Dus dat hoop ik eigenlijk. U doet ook een fondsenwerving. Ja, dat klopt. Hoe weet u met uw charme bij gemeentes binnen te komen? Ik ben al sinds mijn 25e werkzaam bij gemeentes. Dat is best even geleden inmiddels. Ja, toch wel. Ik heb al een vracht aan ervaring. En op dit moment werk ik als freelancer tekstschrijver en als beleidsadviseur of strategisch beleidsadviseur. En word ik ingeschakeld door onder andere gemeentes. Ja, maar ik had een vraag en die was, hoe weet u met uw charmes geld los te krijgen? Ik bedoel dat positief, hè? Ja, begrijp ik. Nou, in dit geval gaat het niet per se over charmes, het gaat meer over het hebben van een heel goed projectplan. Oh, u schrijft dat projectplan? Ik schrijf het projectplan, ja. Kunstenaars en culturele ondernemers zijn geweldige creatieve geesten, maar vaker hebben zij een handje nodig om het projectplan gedegen geschreven te krijgen en gereed te maken voor de lezer, de beleidsambtenaar die de subsidieaanvraag beoordeelt. En uw teksten weten gemeentes te overtuigen om te sponsoren? Subsidie te verstrekken, ja, klopt. Heel goed, nou dat klinkt erg goed. Daar kunt u een boek over schrijven, hoe kan ik subsidies aanvragen? Zou zomaar kunnen, ja. Gaat u ook nog aparte voorstellingen voor kinderen doen? Zeker, we zijn nu in de ESI. Ja. En dat is niet voor niks, want de ESI, wat het festival, nog een ander dingetje wat ik wil toevoegen namelijk, wat het festival een klein beetje mist, er is echt een hart voor het publiek. Omdat het zo'n enorm gebied moet bestrijken, dat Limburg Festival, eigenlijk zo'n beetje heel Midden-Limburg, is het moeilijk om het gevoel te geven van, maar hier is een beetje het knooppunt, het centrum van het festival. En ik wil komende jaren eens kijken of de ESI, Cultuurfabriek, of dat een beetje het kloppend hart kan worden. Dat je weet van, als het Limburg Festival is, als ik daar naartoe ga, is er altijd iets te doen. En we beginnen hier ook met de kindermiddag. Dan staat de hele ESI op zijn kop met de meest bijzondere en verwonderlijke acts voor kinderen. En andere jaren was die helemaal gratis toegankelijk. En dat blijft helemaal zo als jij een kleine beurs hebt. Dan betaal je gewoon niet. Aan de uitgang zetten we alleen omdat kunst laten zien kost ook gewoon geld. Dus als mensen iets kunnen missen, vragen we wel van lever een bijdrage. Dus dat is een kleine verandering.
Maar nog steeds als mensen zeggen van nou ik heb een kleine beurs of ik zit krap bekas. Het is gewoon voor iedereen toegankelijk en voel je vooral niet vervelend als je niks bijdraagt. Maar het wordt daar beginnen we mee en vervolgens zijn er hier echt een paar fantastische dansvoorstellingen te zien. Voor kinderen? Nee, die zijn dan voor volwassenen. En wat daar heel gaaf aan is, die voorstellingen die zijn ook toegankelijk voor mensen met doofheid of slechthorendheid. Oh, dat is Want apart. die dansers, of die mensen die doof zijn, die krijgen een soort pakken aan, waardoor ze de muziek voelen trillen in hun lijf. Wat mooi. Ja, en zo zitten we te kijken op allerlei mogelijke manieren van hoe kunnen we dat festival voor iedereen toegankelijk maken. Ik wilde u vragen, is er iets niet aan bod gekomen? Nou, ik denk dat het wel leuk is om te vermelden dat wij op zoek zijn gegaan naar echt voortreffelijke locaties. We zijn echt geland. Ik denk dat we gaan landen bij een aantal hele bijzondere locaties. We hebben een aantal kastelen bezocht. Zo. En die zijn ook wel allemaal positief en welwillend. En, Belangeloos? Niet allemaal belangeloos, maar er moeten nog gesprekken over gevoerd worden, dus dat komt wel goed, denk ik. Maar dat zijn echt wel bijzondere plekken waar je niet zomaar komt, omdat het enerzijds niet toegankelijk is, of gewoon niet zichtbaar is, omdat het te ver weg ligt. En wij proberen dat te ontsluiten. En het is ook wel goed te vermelden, denk ik, dat we als Limburg Festival proberen om partnerships aan te gaan en om links te leggen met maatschappelijke organisaties. En we willen dat koppelen aan de inhoud van een voorstelling. Kunt u daar een voorbeeld van geven? Nou, als wij bijvoorbeeld een voorstelling hebben over, noem een voorstelling over het verhaal van de Renault, een komische vertelling over een Renault 4, dan proberen we aan te haken bij een Renault garage. En dat In ruil voor enige subsidie? In ruil voor enige sponsoring inderdaad. En dat we dus partnerships maken, maar dat we dus ook zeg maar, de boodschap veilig van het Limburg Festival nog breder kunnen wegzetten. En dat is dus dat we het gewoon samen doen en dat we dus echt in de haarvaten van Midden-Limburg zitten. Dat klinkt goed. Hoe komt u ieder jaar aan nieuwe locaties, ieder jaar aan nieuwe voorstellingen? Hoe krijgt u dat klaar? Nou, de voorstellingen, dat doet onze artistiek programmeur, dat is Boy Jonkergouw. Ja. En de locatie is, dat is een kwestie van creativiteit. Ik hoor waar een voorstelling over gaat. Dan gaat mijn brein aan het werk. En dan komen we uit bij een brandweerkazerne. Of we komen uit bij een milieustraat. Of een autosloperij. Of een kasteel. Nou, heel creatief bent u. Zeker. Ik weet nog uit de beginjaren van het festival, want ik ben er ook een enthousiast fan van natuurlijk. Ja. Dat het festival ook verder ging als Weert, Roermond. En ook naar het zuiden. En, Ja. Is dat ook uw ambitie? Nou, het is meer onze ambitie om te zorgen dat het festival weer voor heel Limburg relevant wordt. Want als je het heel erg gaat verspreiden, dan wordt het ook een beetje homeopathisch verdund. En het is al een enorm gebied wat we voor ons budget moeten bestrijken. Maar we zijn bijvoorbeeld wel de samenwerking met de Toneelacademie Maastricht. En er zit een AZC in Maastricht. Daar gaan we samen met dansers met hun een voorstelling maken. Dus we zitten wel te kijken hoe kunnen wij in Limburg met allerlei partnerschappen, ook met andere festivals, hoe kunnen we verbindingen leggen met heel Limburg. Zodat we in Maastricht uiteindelijk wel het gevoel hebben van het is ook we moeten naar Roermond en we toe. moeten verdorie eens een keer naar Roermond toe. Dat is een heel goed Of naar streven. Weert, of naar Leudal. Of, Natuurlijk, want hoeveel gemeentes doen mee? Maasgouw, Nederweert, Weert. Die sponsoren ook Leudal. allemaal? Ja, die dragen allemaal bij. En daar kunt u het van doen? Ja, zeker. Ja. Nou, ik ben geen grootverdiener, dan druk ik me zachtjes uit. Dus ik denk als uitlekt wat wij verdienen zeg maar, bij het Limburg Festival, dan haalt dat de Telegraaf zeker niet. Oh, jammer. Dat is geen sensatie. Nee hoor, maar Het moet ook liefde en passie zijn. Het is ook echt liefde en passie. Bij dit werk kun je niet zeggen van, joh jongens, het is 5 uur en volgens mij krijg ik 2 dagen per week betaald en het is nu klaar. Zo werkt het niet, zo heeft Jan het nooit gedaan. En als je het stokje van hem overneemt, kun je dat zelf ook niet doen. Dat is een heel goed streven. Er moeten ook schurende voorstellingen komen. Ja. In schuren, letterlijk, en met agrariërs. Kunt u daar wat van zeggen? Ja, nou ja, we zijn deze week in gesprek geweest met 3, in totaal maar 3 producenten die dit maken, maar die zijn alle 3 niet beschikbaar. Dus het moet er soms ook zijn. Vorig jaar hadden ze inderdaad iets met boeren en dat was echt fantastisch. Ja.
Dit jaar, we zitten wel heel veel in het buitengebied en op het platteland. Maar dit jaar, de producenten waarmee we in gesprek waren over die voorstellingen die echt gericht zijn op het boerenleven. Dat gaat waarschijnlijk in ieder geval in de editie van 2025 nog heel even niet lukken. Nou, hartelijk dank. Ik vond het een heel interessant gesprek. Ja, dankjewel. En heel veel succes met uw werk bij het Limburg Festival. Merci. En hopelijk tot ziens. Jo. Dag. Ja. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.